Nou, goeie. Joert zullen we het hebben over de nieuwste bundel van Elske Kampen met de titel Inbeeld. Het is de tweede bundel van haar voor volwassenen. En ik geloof net dat er eigenlijk maar één negatief woord zijn is over het werk van Elske Kampen. Ze wordt echt roem om prijs. Zij is al 2 keer nomineerd geworden voor de Giesbert Japiksprijs. Had ze de Simke Kloostermanprijs al eens won, de Verder Skurerprijs en de Rally. En ook in de bundel Inbeeld wordt de lezer weer trakteren op een mooie en invielende poëzie. Het is soms zelfs zo invielend dat het teer is als flinterwjokken, dat je het idee hebt wanneer je de poëzie te lood lezen inhollen, dat het dan gewoon afbrokkelt van het papier af. En wat ik daar nou krijg mij bedoel, zal ik even een voorbeeld van voorlezen, en dat is het openingsgedicht met de titel Gebied. Enkeld in het daglicht en mij die vingers zijn, kist van mijn hier naar nekken gingen, want daar is het machten lezen liever net voor sherje. Daar lijdt dwessens op een reg en zit lilkens in een knoop. Het ziegt daar nooit, dat kan het net verneren. Soms kroept daar een kalmte, soms een huur. Nachts schijnt het stevast uit een blauwens. Tussen hier en nekken is mijn iepenst gebied. Enkeld in de iere joen en mij die vingers zijn, kist van mijn hier naar schouder gingen, want daar is het soevereine liever net beneden je. Daar lijdt grutskens onderhoeds en zit frictie op een loer. Het waait er nooit, dat kan het net verneren. Soms dreigt er een bangens, soms een twijfel. Maar schiet het stevast uit een gielens. Tussen hier en schouders is mijn noordelijkst gebied. Enkeld in de lette nacht en mij die vinger zijn, kist van mijn hier naar moeilijk gingen, want daar is het teer verlet, liever net kan sherryen. Daar leidt langs me in een koeltje en zit verskoelen te kwad. Het stoot daar nooit, dat kan het net verneren. Soms trillen daar een achterlezens, soms een verzin. Dijs schijnt het stevast uit een redens. Tussen hier en moele is mijn teerst gebied. Het werk van Elske Kampen is net altijd makkelijk, maar moet er echt in het bundel doeken om de vrouw te ontdekken, zat de dichteressen die omschreeuwen wil, maar er gauw komt de vraag op van, hoe ze die vrouw het eens wil benemen. Kiezen ze het net naam aan of wil ze het net naam aan? En wat ik daarmee bedoel, wil ik even een voorbeeld van voordragen. En dat is het gedicht Onderskiert, dat ik de eerste strofe van voorlezen zal. Ik, dit geen namen jou, dit je net nemen ken. Geen verschil sjor in de wienbrouw bogen, net in de inplant van je goudlicht hier. Geen liets bewieske grien, in 2 peer blauwe egen fin, of een behindig vlekje green pigment. Op vel, geen dubbel spoor van roken in je bennenhals en roek. Ik, dit me daarom skam je en hastig uit het laad en lint, mij rere stippen neem en hoeren als zo ik een flinter teren om een skonkje struus, als een van je beiden maar het geschenk. Ja, soms lijkt het dat ze die vrouw helemaal net benemen wil dus, maar omschreeuwen docht ze het wel. En omschreeuwen, daar docht ze mij een soort kleuren, wat zelfs ik net heel nog vreemd is, wanneer je de titel lezen. Maar het is extra dat ze er een soort collages in had van haar haan. En daardoor is het een hartstikke mooie uitjoene bondel worden. En wordt de vrouw van Inbeeld alleen nog maar rieker ben ik van bedenken. Net alleen kleuren spelen een grote rol, maar de gouders komt er een wiegelijks een hoesie voor, wat de eerste veilig steef lieket, maar de blauwe nacht die kan verriefelen wijzen. Oren elementen die gouders vaak komen binnen, skaden en landskip en volle net genoeg. Dus ik zou zeggen, dat doe ik zelfs in de bundel om die elementen eruit te halen of te ontdekken, kan ik beter zeggen. En wat ik dan op krijg mij bedoel, wil ik echt nog even een voorbeeld van voordragen. En dat is het gedicht Nachtblauw, dat ik de eerste 2 strofen van eruit pik. Een van de blauwste nachten is het, en alles wat bestiert, dat slipt en dreemt dan diep. Maar weet, vannacht het blauwste tjuster is, weet enkeld ik.
Net is het om je hinnen, net in mijn kamers en op bokkenpoorten of bennenlezens rint het net. Het rolt het net op houten tjillen. Het blauwste tjuster dwarmet oer het loon, dat skaart en bielden garret van de lichte daai en zwarte hinders draven lid oer bleken. Het blauwste tjuster glonzet op bevezen vlakten op zwaaiend en granietig ijs dat mijn besliste lippen mijn geheim bewaart. Ik moet wel eerlijk bekennen dat het net altijd een mijn soort poëzie is. Het is meer wel eens wat te teer en ik de oervloed om beelden maken dat het net altijd een liekevolle binnenkomt. Feit bloot wolstingen is dat het een hele knappe bondel is en dat Elske Kampen echt een vrouw oproept met die prachtbeelden van haar die ze broekt. En ik de sfeer dat de bondel mij bekleed is, maak ik gewoon dat het een hele mooie bondel is. Een tweede ding wat ik bekennen maak is dat ik nog net alles begrepen heb van in beeld. Dus ik doe er jong graag weer eens een keer in om haar vrouw verder te ontdekken. En hetzelfde dat kan ik jou ook aanbieden. Dus het is in beeld van Elske Kampen en nog een keer van weer een video besprek.